Er is nog één ding. Ik wil euch de hartelijke groeten doen. Uit de feesttent. Hier is Honderveld. Goede feesttent. Goede volgas alles geven ten. De wens op voor het leven ten. Gelukkig zijn we bed, 4 dagen lang aan het buffet. Goede feesttent. Goede iedereen de kindse tent. Je gaat niks meer te winsten ten. Je goede voor de zee. De zegels voor zich weer. Zit en verrekt is goed op het station en die miljard zit verwonderlijk verkeerd. Ja, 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 ja. Nee, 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 nee. Als de diëtist belt en die in de kroeg vertelt dat hij na zo'n chillen met de vaste loonsdag ook geldt. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Dan duurt ze gebeten uiteraard. Stuur ze vaste lovens aan zijn kaart. De goede feesttent. Goede volgas alles geven ten. De wens op voor het leven ten. Gelukkig zijn we met 4 dagen lang aan het buffet. Goede feesttent. Goede iedereen de kindse tent. Ik ga niks meer te winsten ten. De goede op de zee. De zegels voor zich weer. Zit gestrest, tegen op dinsdag sms. Of de dorst van vrijdagavond nu nog steeds niet is gelest. Ja, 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 ja. Nee, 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 nee. Als de buurman het niet flikt, als ze op dat tep optrekt, die een voicemail in te spreken, dat die hoes is afgefikt. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Dan duurt ze gebeten uiteraard. Stuur zijn vaste loven aan zijn kaart. De goede feesttent. Goede volgas alles geven ten. De wens op voor het leven ten. Gelukkig zijn we met 4 dagen lang aan het buffet. Goede feesttent. Goede iedereen de kindse tent. Ik ga niks meer te winsten ten. De goede op de zee. De zegels voor zich weer. Met de goede, met de goede, met de goede, met de goede feest.